Bedankt dat je met me wilt praten. Dat je me een kans geeft. Ik geef jou alleen een kans om te zeggen wat je te zeggen hebt, zodat we daarna definitief kunnen afsluiten. Ja, maar dat is precies wat ik niet wil. Ja, onlangs nog wel en daar was jij heel duidelijk over. Ik weet zeker dat ik dat niet wil. Best gek dat jij tot dit inzicht komt. Als er iemand anders is die mij serieus leuk vindt, die nota bene met mij wil trouwen. Ja, iemand waar je onlangs niks van moest hebben. En dat is niet zomaar, want het is niet op tussen ons. Zoiets weggooien, dat is zoveel makkelijker dan iets herstellen. Iets opbouwen, iets beter maken. Laten we in elkaar investeren. Dat we hebben zoveel meegemaakt, dat kan je toch niet negeren? Wat allemaal? Nou, ik kan het echt heel kort uitleggen, even samenvatten, want het is elke keer weer hetzelfde verhaal. Vind je dat? Ja. Hoe vaak heb jij mij wel niet gezegd dat ik iets onvergeeflijks gedaan heb, waarna je me nooit meer wilde zien? Ja, dat spijt me. En hoe vaak heb jij spijt gekregen en het me allemaal weer vergeven, totdat ik weer iets onvergeeflijks in je ogen deed? Nou, ja. Dit is het verhaal, Rick. En dit is wat er elke keer weer tussen ons gebeurt. Als ik me gekwetst voel door jou, dan voel ik me heel erg gekwetst. Als het dan weer goed is tussen ons, dan ben ik zo ontzettend gek op je. Als ik jouw vals Rihanna hoor zingen onder de douche. Als ik zie hoe je dat lokje drie keer achter je oren schuift omdat je weer iets moeilijks aan het studeren bent. Hoe je me aankijkt als we geen vrede hebben. Verdomme, Zoe. Dan bestaat er niks anders.